Voormalig moerasgebied Rijgersbroek was vroeger rijk aan vele soorten bloemen en insecten. Toen de grond intensief werd gebruikt voor landbouw, was daar weinig meer van over. Sinds het begin van het natuurherstel, tientallen jaren geleden, is de soortenrijkdom weer terug aan het komen. Kijk, wat een enorm andere wereld waar we nu terechtkomen uit het bos. Ook voor jullie? Ook voor ons. Dit zijn onze akkers. En die zitten precies in de overgang van die hoge rug naar die lagere delen waar we nu eigenlijk in terechtkomen, in het Rijgersbroek. Wij waren straks op de plek waar wij na een jaar dus al vooruitgang zagen. Hier op deze omgeving zijn we al meer dan 20 jaar het beheer aan het voeren. En waar je dan in terechtkomt is een overgang van heel veel mooie, prachtige soorten. Kijk eens hier, orchideeën, gevlekte orkes. Hier hebben we die koekoesbloem die ik straks zei. Ja. Maar als je heel goed kijkt zie je hier een hele waas van roze koekoesbloemen, echte koekoesbloemen hier op een gegeven moment zich ontwikkelen. Daarbij kom je ook nog eens een keer ratelaar tegen. Die kom je ook op het andere veld tegen, maar die staat hier permanent. Ja. En die ratelaar, dat is een parasiet. En die parasiteert op grassen. Maar die parasiteert ook op soorten die we niet willen hebben. Mm-hmm. Denk met name aan die pitterus die ik jou straks vertelde. Ja, die was ik zoeken waar die nou ja, en waar staan we nu in? De veldrus. De veldrus. Nou ja, en dan zie je dus daarnaast dat we ook hier jonge willigen hebben. Mm-hmm. En jonge berken. Dus heel klein nog, die kunnen heel groot worden, maar dat mag niet. Nou, daarvoor moeten we beheren. Dus om dit in stand te houden, proberen we hier 1 keer per jaar te maaien. In fases, dan niet alles in 1 keer. Maar wij beginnen zo half augustus een keer hier de maaimachine doorheen te trekken op plekken waar we te veel opslag hebben van met name deze boomvormers, struiken, willig. Dan gaan we in september nog eens een keer en in oktober, november komen we nog een keer. En tussendoor laten we ook nog een paard grazen. Begrazing, 1 paard of meerdere? Nee, maar heel beperkt. Wij hebben hier 3 paardjes staan en die 3 paarden die moeten hier dan tijdelijk het werk even doen. Ik hoorde net al kikkers, dus ik dacht er moet meer water zijn dan wat we zagen. En inderdaad. En je loopt hier zo in één keer vanuit de wat drogere, hogere delen lopen we steeds verder hier die natte natuurparel in. Waar je eigenlijk in de kern van het Rijgersbroek bent. Oude poel die nu in de wat drogere periodes ook gewoon enorm belangrijk is voor een overleving van een libel, een larves, kikkers die er op het moment in kruipen. Ja. Als je hier langs de oever wegloopt, dan springen je de kikkers en de padden gewoon voor je uit. Maar je loopt over het tapijtje van mos. Ja, dat vond ik ook al zo aanvoelen. Hè? En dat is dus ook een goede eigenschap van deze omgeving. Dat die mos die houdt het water vast. En dat geeft eigenlijk ook aan dat je hier altijd met hele natte omstandigheden bezig bent. Ja. En dat is weer de situatie zoals het eigenlijk moet zijn? Dit is de plek zoals we het willen hebben. Van alle soorten die we gezien hebben, tot het meest natte, tot aan het riet toe. Veenontwikkeling komt weer op gang. De zeggensoorten gaan hier op een gegeven moment overheersen. En dit wordt 1 groot veenmoeras. Ja, een pareltje. Ja, straks kunnen we weer turf steken. Wij gaan hier ooit, wij niet, maar wij hopen dat hier ooit weer eens een keer teruggestoken kan gaan worden.